a beautiful view, and I can hear the children playing. Yes, I love the trees. Hey, you there. So in a little bit I'm gonna roll out. It's raining. I'm gonna have a shower by Sister Anne. Because it's raining and I have to have a longer ride. And I don't know if it's gonna rain when I head out, but that's okay because hey, that's fine. I love the rain. Hey, anything for my children, you know, the rain is the rain. But het bijzondere is, vliegt even een vogel op de tak. Mijn vriendin, een van mijn goede vriendinnen uit mijn jeugd, heeft ook gedeeld dat een juf haar zoon had geslagen. En dat de juf had gelogen daarover. Oh, maar kinderen vertellen altijd de waarheid. Ze heeft toen haar best gedaan. Maar de kern van het verhaal, mensen. Ja, daar werk ik aan. Kinderen, dan denk ik aan mijn eigen kinderen natuurlijk altijd als ik ze hoor. Schoolplein, hoe spelen ze, hun denken aan hun moeder. Dus Dennis, wauw. Het geloof brengt mij op verschillende locaties. En ik denk natuurlijk, nou, ik heb daar gezeten. Wat ik zo bijzonder vind aan, toen ik gisteren bij broeder Ryan op bezoek kwam, toen was ik eerst in de straat. Daar bij de moeder van Erdem. Oh, ik ging naar de wifi-connectie kijken. Hun wifi-verbinding stond ertussen. Erdem 1. Oh, zo lief. Ik vraag me af of dat al altijd zo geweest is, toen, op het moment. Of dat ze het hebben aangepast om hem in gedachten te houden. Ah, wat een bijzondere vrouw is zij ook. Een paar weken geleden was ik bij haar aan de deur geweest om gewoon een knuffel te geven. Van moeder tot moeder, daar heb ik ook video over gemaakt. Zij kent mijn verhaal niet, maar dat hoeft ook niet. Ik was daar gewoon van moeder tot moeder. Om haar liefde te geven in het verlies van je kind. Zij heeft haar kind verloren aan de dood. En ik aan een slechte vader die ziekelijk is en aan het systeem die denkt dat ze verstand hebben. But they don't know. Yes, they don't know. So, you know, I'm getting more peaceful. I'm thankful. Hey, en weet je wat ik nog het mooiste vind? Ik heb al echt al zo eeuwig mijn bril niet meer op. Die is uiteindelijk gesneuveld. Maar de pootjes moeten alleen gemaakt worden. Maar goed, weet je, het is niet van noodbelang, want daardoor heb ik dus zelf getraind in december toen ik in mijn moeders huis zat alleen. Om echt meer te gaan voelen, totdat je minder ziet. Ja. Net als een Melinda, die gaat echt op gevoel. En in elkaar zien. Pardon. Dus dat is ik vind het gewoon heel interessant. Heel gewoon fijn om te onderzoeken. En aangezien ik min 4 heb en die andere min 3,75. Ja. Vroeger had ik min 1 en toen vond ik het nooit leuk om mijn bril te dragen. Dus toen wende ik al aan. Maar nu wen ik eraan op een andere manier. Bijzonder. Dus geen bril, geen lens, dat is slechtziend. Nou, dat is ook fijn, want dan kan je ook kijken hoe je op een andere manier dingen inzichten krijgt en dingen kan bewerkstelligen. Peace. Okay, people, see you in the next one. I gotta have a rest for a little bit before I roll out. Okay, and see and show. There are people living in this house.